In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij deze speciale aflevering van Extra Journaal. We brengen u hiermee op de hoogte van de laatste ontwikkelingen rond het uitvallen van de stroom. Zoals bekend is sinds 6 uur vanochtend de stroom uitgevallen in verreweg de meeste wijken van Curaçao. Inmiddels, het is nu iets na 9, is de stroom langzaam weer aan het terugkeren. Zo kreeg ik een melding dat in Suffisant er weer stroom zou zijn en ook in andere wijken is het weer aan het komen. Dat is het positieve nieuws. Laten we kijken wat zich precies heeft afgespeeld. Want Aqualectra heeft net bevestigd dat er sprake was van een kortsluiting bij het, in Mundo Novo. Daar wordt nog steeds stroom opgewekt. Het is wel een oude installatie, maar er wordt nog steeds stroom opgewekt. Er was kortsluiting en dat zou ertoe hebben geleid dat Curaçao zonder stroom zat. Door de kortsluiting ontstond brand. De brandweer moest komen en dat zorgde allemaal voor een situatie waar we nu ons in bevinden. Nou, er is snel geschakeld door de overheid, want al kort na het ontstaan van de blackout werd bekend dat alle scholen gesloten blijven. Kinderen mogen thuis blijven en ouders soms ook, want de ambtenaren, zo heeft minister Ornelio Kit Martina bekendgemaakt, die kunnen vandaag tot 12 uur thuis blijven, tenzij het om vitale bedrijfstakken van de overheid gaat. In ieder geval, Aqualectra is druk bezig met het achterhalen van het probleem. Nu bekend is geworden dat het probleem naar alle waarschijnlijkheid in Mundo Novo is ontstaan, wordt dat geïsoleerd van de rest van de elektriciteitsnetwerk. Op die manier kunnen de wijken in de komende periode weer langzaam aangesloten worden. Er is geen tijdspad gegeven, maar binnen enkele uren moet een groot deel van Curaçao weer stroom krijgen. Dat is tenminste het idee wat dit nu betreft. Kinderen, of die morgen weer naar school mogen, dat ziet er op dit moment wel zo naar uit. Maar u weet, de situatie verandert bijna met de minuut. Vorige week zat Curaçao vele uren zonder stroom. Toen was er sprake van problemen bij een hoofdschakelaar. Dit lijkt weer iets anders. Maar Aqualectra bereidt zich nu voor op een goede uitleg aan de bevolking. Ze zijn alle informatie aan het verzamelen om op die manier uit te leggen wat er precies is gebeurd. En of we dit in de toekomst weer kunnen verwachten. Laten we hopen van niet. We blijven u op de hoogte brengen van alles wat er nu gebeurt op Curaçao. En indien nodig komen we weer terug met een extra journaal. Tot zover het belangrijkste nieuws van vandaag is de stroomstoring. Mocht er zich iets nieuws voordoen, dan ben ik weer terug bij u. In ieder geval een prettige dag.